Schutterij Sint-Servatius uit het Belgisch-Limburgse Raam bij Kinrooi heeft zaterdag in Merkelbeek het OLS gewonnen. Sint-Job uit Leuken bij Weert miste in de 14e kavelronde het eerste bolletje. En dus gaat hem weer de grens over. Waarom gaat naar België? Heb ik nooit gedacht. De laatste 10 schutterijen die nog over waren, wat je volgens mij de enige Belgische deelnemer nog. Ja, dat wel. En ik ga er goed vertrouwen in. Maar we zijn maar een klein schutterieke en ik heb altijd gezegd, ik wil dat niet. Maar als het reverse thuis, ja, dan kunnen ze niet missen. De eindstrijd was spannend. In Merkelbeek weten ze goed hoe dat voelt, met de ervaring van vorig jaar in Maasmechelen. Ja, absoluut. Ja. Het wordt op dit moment, hetzelfde tijdstip, ontzettend spannend. Ja. Dit is geneten in Megano. Het is geneten en toch ook met leven met de schutterijen die wel nog peentjes stond. Hè? Ja. Een enkeling werd de spanning toch iets te veel. Sportschutter Peter Hellebrand uit Brunsum weet goed hoe dat voelt. Ik voel wel mee met de spanning van de mannen die onder de boom staan. Het is ongetwijfeld heel anders schieten dan wat je zelf doet. Ja, tuurlijk. Het doel is toch wat groter. Maar wat niet wegneemt dat omgaan met spanning denk ik wel gelijk is. Dus nogmaals, ja, ik kan me wel goed inleven in wat die mannen daar en dames door moeten staan. Ja. Als we nou Peter Hellebrand onder die boom zetten met een geweer op zijn schouder, hoeveel schiet je dan raak? Nou, wel veel denk ik. Ja, ja toch wel. Ja. 42 schutterijen verschenen zaterdag onder de schietbomen. In een uur tijd waren er nog maar zo'n 10 over. Dat het zo snel ging met afvallen, daar had niemand op gerekend. De OLS-federatie kreeg kritiek, omdat meteen op kleine bolletjes geschoten moest worden. Dat is gewoon een reglement, maar inderdaad, als ze mis, komt dat hard aan en dan hebben ze nogal gauw kritiek. Het heeft iemand gedaan, maar ik zeg altijd degene die aan een trekker zit, die schudt op dat bulken. En in dit geval met de zon achterop had het niet veel verschil gemaakt, dikke of kleine bulkjes. Want die schudt op de schaduw en door een missen ook. Wat is precies dat regel in het reglement dat zegt voor die kleine bulkers? Boven de 40 bepaalt de schietcommissie de afhandeling van de schietwedstrijd. En dan kunnen we overgaan direct op 1 bij 1. En bij Sint-Servatius uit Raam heeft de spanning plaatsgemaakt voor euforie. Het 100 zielen tellende dorpje staat voor een enorme opgave. Het organiseren van het OLS in 2018. Volgens jou heel veel vrijwilligers nodig als je een klein dorp. We zijn een klein gehuchtje, we hebben maar 100 inwoners. Maar ik verwacht veel van de fusie Kinrooi. En dan zal dat wel lukken. Dat is nog geen OLS mislukt, dus dat van ons zal ook wel lukken.